gebeurt, kan ik nog. En ik heb gestaan, dan komt iedereen nog. Wie het zal, wat gebeurt er nog? Wie ons zien allemaal. Politie, ach wat was een dag, de slechtste van de krieken. Dus houdt te veilig met een lach, met eigen spiegelveen. En deze film, we hebben veel op in. De ritjes en de ratjes, als je wat gebeurt. Tegen stop, wat gebeurt dan nog? En je hebt gestaan, dan komt iedereen ervan. Tegen stop, wat gebeurt er nog? Die ons zien allemaal. Tegen stop, wat gebeurt dan nog? En je hebt gestaan, dan komt iedereen nog. Tegen stop, wat gebeurt er nog? Die ons zien allemaal. Die ons zien allemaal. Goedenavond. Je had gereserveerd? Ja. En op welke naam? Stefanie. Met een Stefanie. Wat je met me bent? Dan wees ik even te plaats. Dank je. Ik vind dat toch allemaal zo spannend, een date. Even mijn gedachten op een rieken zetten. Hier zitten we dan weer. Als we maar nu niet te laat kunt, dan zeg je dat ik kans alleen. Ik was het wel weer. Deze is ook weer te goed om op te zeggen. Nee, we moeten positief blijven denken. Positiviteit. Maar misschien loopt ik nog wel en een andere leuke man is. Terwijl ik hier zit te wachten. Van Timberdiek. Ja, of als deze niet kunt opdagen. We checken voor meer foto's. Oh, deze is best leuk. Ja, zo het. Nee, deze lok steekt niet niet aan. Oh, schrijf hem naar links om. Oh, wat heeft hij voor een beschrijving? Oh, hij houdt van wandelingen. Wie lang zijn die wandelingen? Hé, maar kijk eens wat hij aan zijn handje heeft. Hij heeft een ander handje vast. Oh, dat is vast zijn vriendin. Of zijn ex. Oh, zijn vriendin. We wachten met. En wat is dat nou weer voor een foto? En een ganse groep. Wie weet ik nu hoe ver dat het gaat? Ja. Ja, Goedenavond. Keer had gereserveerd? Ja, En op welke naam? op Ruben. Ja, Ruben. Gaat je met me met? Dan wees ik even te plaats. Dank je. Ja, niet enthousiast. Mark! Dag Stefanie, leuk dich eindelijk in de recht te zien. hallo Ruben. Ik ben Stefanie, hallo. Oh nee, waarom zag ik nu mijn naam? Oh nee. Stom. Relatief. Jo, dat kan best goed. Maar mijn naam weet ze natuurlijk al, hè? Ja, is goed gedaan. Ja, inderdaad, joh. Zeker. Kup zie dikker. Ja, nou,
Ja, jawel. Ik ben hier al eens geweest. Hè. Ja? Oh, ik ook. Ja. Maar nog nooit op een date, hè. Oh, nee, maar ik ook niet. Nee. Nee. Oh, dan denk je dat ik nog nooit gedate heb. Ik heb waar al een keer gedate. Dat wel, ja. Ja. Goedenavond, de kaart. Oh, Kan ik u dank al je. wat te drinken brengen? Nou, Een spaarwater, alstublieft. maar doe ik maar een lekker pilsje. Oh, lekker een pilsje. Oh, je liet aan de ogen. Oh, nee. Ik hoor het wel. Deze heeft alweer een probleem. Kom op, zeg, een pilsje kent er zeker wel. Een spaarwoord een pilsje, komt eraan. Dank je. Dank je. Oh, die is echt jammer. Zeg, focus. We zijn op een date. Wat zich eens bestellen? Nee, nog niet gans. Ik twijfel eigenlijk nog wel een beetje. Nee, ja. Lekker vlees. Ik ga denk ik voor de vegan gewassen de bloemkool. De wat hè? Zo verantwoord van onszelf. Vegan bloemkool. Dank je. En een pilsje. Dan. Heb je een keus kunnen maken? Nee, dat je tegen niet deed. Focus. Focus. Voor mij gaat de vegan gewassen bloemkool. Wilt je er frietjes bij, hè? Alleen als ze van vrije uitloopwerpels zijn gemaakt. Onze airco komen uit de vrije natuur en die hebben consent gegeven om tot een frietje werden gemaakt. Consent? Wat is consent? Wat is dat nou weer? Hier steekt het. Dat is dat ze toestemming hebben gegeven. Toestemming van een echtpol. Nou, wat een onzin! Voorzichtig. Dan moest ik gewoon overal toestemming op vragen. En ga de vegan mayonaise erbij. Jazeker, mevrouw. Ik heb daar ook een biologische wijn bij dat zich identificeert met de bloemkool. Oh, wie? Och wat, en wie heb je kent toch zeker wel? Ja, lekker toch, maar. Meneer heeft gewoon een keus kunnen maken. Ja, doe ik maar Gert de biefstuk. Een goede keus. Onze biefstuk heb je goed gedacht over de prachtige heuvels van Zuid-Limburg. Dat maakt mij geen fluit uit. Dat is fijn voor mevrouw. Wie houdt je hem graag aan? Op een tijger is min. Gebakken natuurlijk. Dat bedoel ik niet. Gebakken gewoon. Ik bedoel rare, medium of well done. Oh. Doe ik maar rare. Rare? Hij is rare. Dat kan ze niet maken, joh. Kan ze maken. Maar met die wil ik wat nu voor die tijden dachtelen, hè. Focus! Zeg Stephanie, dus het gaat geen vlees? Jawel, ik ben zeg maar af en toe vegan. Ik ben ganz flexibel. Maar dat even goed, wie kan ik dan nog weer zeggen flexibel? Dat vind ik vast heel leuk. Oh, ik moet er nog wel niet denken. En dan heb ik hier de bijpassende wien. Meneer Gero een Vleske. Ja, Gert, superheid. Deze wien passen we aan als biflora, aspifona, maar ook bij rood vlees. Wat een flexibele wien. Nee, dat is ook niet meer. Zal ik u eens gaan vertellen over deze wien? Deze wien is gemaakt van de druiven uit het Himalaya-gebergte. De alpaca's, die geïmporteerd zijn vanuit Chili naar Himalaya, malen deze druiven. En vanuit de alpaca's komt dan een grondschone aroma vrij. Wow, wat een schelle zeg. Alpaca? Ja. Oh, heb ik nou toestemming getroffen?
Zeg straks toe, ze gaat die wedstrijd uitkijken. Dankjewel. Wie lang duurt dit gewoon nog? En wat studie is er? Oh, dat is toch wel uitgetrokken. En we nog daar uit opgevist, uit de dode zee. Zal ik me schenken? Ja, lekker. Maar dat is wel kans weinig. Dat is wel maar een heel klein drupje wien. Daar is ze dus voor te proeven. Ja, lekker, zet maar in. Dank. Niet zoveel. Dan zal ik zo de hoofdgerechten komen brengen. Dank. Dank je. Zullen we dan maar even toasten op onze date? Ja, op onze date. Altijd. Zo wat leuk. Oh, ik moet nog eens zien. Dat kent toch zeker wel? Kom op, zeg het. Ruben, sorry, maar ik moet even plassen. Oh, gezellig. Gezellig! Kan ik dat zeggen? Kijk, we hebben nu een nice tinter. Eens even kijken. Wat een bloei, wat is leuk. Ergens een foto. Wat is leuk, swipe naar rechts. Kijk, die steekt net wel. Poes op de foto. Die is ook leuk, ook swipe naar rechts. En de zeevlies, is het allemaal gelukt? Is het gelukt? Ja. Ja, ja. Zeg, wat vindt ze eigenlijk van de wien? Ja, heerlijk, zo lekker organisch. Oh, mijn lieve God. Ik heb het toch nu wel zeggen organisch. De wien, de vul ik wel al. De hoofdgerechten laten nog even op zich wachten. Ja, wie kent dat dan ook, mevrouw? Is het dan zo druk in de zaak? Nee, maar de kok is de bloemkool en de vooral ongerust op te weren. Ach, wordt zelfs de bloemkool in mening hier. Op die profiel heeft gezet dat ze ook hobby's heeft. Hobby's? Ja. Heb ik dat opgeschreven? Ja, zeker. ja. Tuurlijk heb ik hobby's. Ja hoor. Gamen, Beersoepen. voetballen. Wat fijn dat u dat vraagt. Ik heb, ik doe graag aan sporten. Voor zelfs. En gamen, dat is mijn favoriete hobby, ja. Ja. Sporten en gamen. Oren achter de PlayStation en voor de televisie. Noteren, noteren. Wat leuk. Dat klinkt echt superleuk. En waarom vraagt er nu niks aan mij? Hij kan alleen maar voor zichzelf. Stilte. Dat wil een stilte. Vroeg wat haar hobby's zijn. Wat zijn die hobby's dan? Hè? Wat fijn dat u dat vraagt. Ja, ik wil graag shoppen. Op stap met vriendinnen. Ik doe potten bakken. Ja, en ik wil graag op reis. En ik doe een diamond painting. Oh, wauw.
maar dat doe ik ook gern. Ja. Alsjeblieft, eet smakelijk. Ik zal er voor eerst even danken. Dank. Ja, danken voor het eten. Ja. Oh, lekker. Oh, hij komt met volle mond. Oh nee. Goed, Stephanie, doe vervullen zoek eens graag een prijs. Oh, graag een prijs. Doe ook. Ja, ik ook, ja. Lekker met de mannen soepen. En met waar geeft ze dan? Hoe geeft ze dan neer? Maar ik kom graag met vrienden op vakantie. We gaan van naar Slaaien, of naar de bush. Pak voor een auto. We leiden het aan binnen. Kraberen op de achterbank. Hij was even vertrokken. Nee, een tand. Een tand kan best heel leuk zijn. Verschrikkelijk een tand. Verschrikkelijk. Oh, dat klinkt echt super gezellig. Ik ben nog nooit met een taart geweest. Nee? Ik kom geen zeker met een vakantie. Met de vouwwagen. Hé, hallo, toch niet met de vouwwagen, ik ben er niet bejaard. Nee. Ik ben meer van de hotelletjes en de stedentripjes. Cultuur, snoeven, shoppen, musea bezoeken. Ja. Ik heb die slopen en het is snel rikken. Maar dat cultuurshop en dat stedentrapjes en zo. Nee, dat is niet echt mijn ding. Oh. Hebben ze dan moesteren? Ja, Ja? wat heb ik? Oh? Ik heb een hond. En doe het op stoel. Ja, ik heb een poes. Dik hoog. En ik heb ook een hond. Ja. Ja, ik ga ook graag met de wandelen. Ja? Hier op de Daniken. Oh, dat vind ik ook immer zo heerlijk om te doen. Lekker naar voeten de bos in. Ja. We hebben een match. Hij vindt het heel leuk. Misschien kunnen we samen wel wandelen. Samen wandelen. Zeker. Misschien kunnen we samen wel eens gaan wandelen. Nee toch. Ik snap het toch. Hij vindt wandelen wel leuk samen met ons. Wat een goed idee. Goed idee. Denk ik niet te snel. Waarom zit die wandelingen? Wieso die wedstrijden al zijn afgelopen toen we zo eens gescoord hebben? Opletten, jong! Ik geloof dat voor haar wel leuk gaat vinden. Het gesmaakt. Heerlijk. Al overtreffelijk. Zit je om het dicht? Ja, dat Ja. klopt. Ja. Dan is het vast zeker tijd voor de spannendste moment van de dag. En wat is dat dan, hè? De rekening. De rekening. Ik ben benieuwd of we gaan splitsen. Of dat hij betaalt. Of moet ik betalen? De rekening zet hem in je midden. Achterin. Ik betaal. Oh, wat een geloof dan. En met de pen, alsjeblieft. Wat is er geweldig. Oh, maak er maar 75 van, hè. Oh, dat was gisteren ook al, dank je. Zeg, Ja? mag ik die telefoonnummer vragen? Ja? 0? Ja, 6? Yes! 1? ja, 6? ja, 7? 8? 9? 2? ja, 3? ja. 6. Oh, dat is een nummer te veel. Oh, ik ben 3 niet. Ja. Ja, goed zo. Stefanie. Zo, Ja. dank. Zullen we dan maar gaan?
Ik vond het wel echt een hele leuke date. Oh, ik ook. Ik heb nog even een mededeling voor dat je hoort. We hebben nu 2 uitgangen in het restaurant, de linkse en de rechtse. En de rechtse uitgang is voor een geslaagd date, maar de linkse is voor een minder geslaagde date. Wat gaat het werden? Waag het dich niet! Voorzichtig! Dat schud ze me mijn ogen uit, joh! Het zal ze nu rood weer. Het enige wat we hebben, dat is in groet. Zo. Oh, dat jong toch niet. Wat mist. Zullen we de maar Steve? Ja, ik zou zeggen we gaan voor rechts. Veel gewoon voor rechts. Ja. Zeg Stephanie, Ja. wat ik dich nog zeggen wou, hè? Ja? En vroeger was het nu date, de beste date ever. Stuurde je een tikkie voor het eten. Mensen leven jongens, heeft de liefde voor het deur. Veel te dicht onder de boot, dan is die ganze wel een lege kleur. Scheisse maken, zult te druimen, is dit nu wel echt of fantasie? En hoeveel steeds minder zijn die boot, dit is wel echt maar toch en niet. De liefde van mijn leven, die wil ik aan me geven. La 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 la. Wat eenmaal morgen is voorbij, vergeten en tel niet meer. De liefde van mijn leven, die wil ik aan me geven. La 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 la. Zonder zorgen of meer weer geboren ben. Nu ken ik geen andere wereld aan. Al die leven is een wandelbaan. Alles is wat ik vandaag gebeurd heb, schat. Om op te zijn.